van papier. Hoe lang ben wij nog op, Freya? Wat denk je? Ik denk 12 maanden, zo wat. Ja. En Freya is jouw beppes, is er? Ja. Ken ze het een beetje? Ik vind dat ze het geweldig doet. En ze had er zoveel plezier in. En dat is het belangrijkste, hè, maar muziek. Goedje van papier. Hai. Je goed, Freya, hè? Du hast er weer goed ontoefenen geweest. Het is wel bijzonder dat ze les krijgen kan van Beppe. Ja, dat vindt ze ook heel erg mooi. Zou ze net graag van Noorden in lessen willen, Freya? Nee, het is natuurlijk heel speciaal. Wat voor stik is dit? Dit is Abeweerom. Ik kom uit een heel muzikaal nest. En ze vregen me daar wel eens van, hoe lang is er nog met rogen? Ja, ik zei ja. Ik denk om in de eertaal, want ik zit er gewoon zonder. Het is mij helemaal, het is mijn leven, eten en drinken en muziek. En het is zo'n grote leefde, dat raad je net weer kwijt. En dat doe je zo even nu te hollen. Ja, dit is wat fantasie, hè, welk noot. Maar dat vindt Mozart net erg, hè? Je ging even mijn Mozart aan de haal. Je ging even mijn Mozart aan de haal. Ik weer een man op stap. Wat is dat voor lintje aan de morgen? Dat is een onderscheiding van de koningin. Die hebben we gekregen in 1994. En voor al mijn muzikale dingen die ik deed. Onder oren. Ik ben heel lang organiste al in Steens van de hervormde kerken van de Sint-Vitus. En die heb ik kwartleen gekregen. Dat was verleden jaar, in februari, weer 60 jaar. Daar is die van. Dat ben heel wat jaren. Ja, ik heb heel wat jaren orgel spelen. Dus wat zullen boeten mijn pianoopleiding heb ik orgel gestudeerd. Wat vind je van de muziek van jouw vrouw? Wat ik ervan vind? Dat is wel mooi in de familie toch. Ik net wat muziek maakt, maar me kwam er. Die vrouw die maakt muziek, maar de bijen dat is prachtig. Dat verheugt de boel. En giet dat gen, dat muziekgen, nou terug in de volgende generatie? Ja, en dat had Rick Stek wel maar gekregen. Nou, die kennen het ook, ja. Maar dan heb je alle keer oorkondes aan de morgen van 40 jaar muziek, 60 jaar muziek. Moet ik nog een oorkonde komen voor 60 jaar houdelijk? Nou, misschien wel. Je had er eigenlijk wel bij. 60 jaar houdelijk. Het komt net zo'n soort voor, hè? Nee. Ik heb me een schroevendraaiing gegeven. Het verhaal gaat eigenlijk om het landschap in Friesland, vooral rondom een boerderij zeg maar. En daar is het eigenlijk met alles met begonnen. En dat, het is een levensgrote manquette zeg maar. Ik mag graag knutselen, dingen in klein nabouwen. En ik denk laat ik nou iets kleins heel groot maken.
waar ik een hele hoop dingen kan bouwen. En toen kwam ik op het idee, omdat ik heel veel met afstandsbediening dingen werk, zoals trekkers, dat vind ik leuk. Dan maak ik een landschap waar ik met een trekker doorheen kan rijden, vrachtwagen. Dan kwam er op een gegeven moment nog een trein bij. Nou, trein er doorheen. En zo is het eigenlijk een beetje ontstaan. Ja, ik heb last van mijn longen. Ik heb een ongeluk gehad. Ik heb in een polyester silo waar ik aan het werk, waar ik aan het afkitten, zit een deksel erop. En ik moest aan de binnenkant met siliconenkit wordt die afkit. Dus daar was ik mee bezig. Ik stond in een silo en er zit bovenin zeg maar een gat, zo ongeveer een 15 centimeter. Daar komt een buis doorheen voor ontluchting. En mijn collega ging het gat frezen. Die had nooit geen rekening met houden dat ik binnen stond. Dus hij had wel een mooie stofmasker op, maar ik heb dat polyester in mijn long gekregen. En toen kreeg ik dus uit de tijd. Toen had ik geen energie, ik heb niet energie om heel zwaar te werken. Is het dan wel lekker op het moment dat je zoiets vervelends mooi maakt zien, dat je van heel soort dingen dus als geen energie meer hebt, dat je deze hobby en deze passie dan nog wel hebt? Ja, dus, dat is heel fijn, want dan het geeft mij een heel stuk rust. Het is voor mij heel onrustig geweest als ik niks meer kon. En dan ben ik hier bezig, dan doe ik iets. En het was ook leuk om dan voor andere mensen, met die boten, ik heb reuma en al, dus dat wat minder. Maar met de boten, dat ik voor anderen een bootje in kan zetten. Nou, het levert mij financieel niet echt iets op, maar... Voldoening. Het is wel een voldoening. Een ander zet het op een kast. Nou, dat geeft een hele trots.